Wat geweldig van zo'n ontzettende grote camper zoals deze is dat je ontzettend hoog zit. Dus je hebt een heel goed overzicht over alles. En ja, dit heeft echt wel ook wel het hoge gehalte van truckergevoel, moet ik zeggen hoor. Deze MAN heeft een automatische versnellingsbak. 12 versnellingen. En hij schakelt ontzettend fijn over. Je merkt nauwelijks wat van dat hij overschakelt. Anja, hoe zit het achterin? Ook als passagier erg comfortabel, want ik heb een stoel met luchtvering. Mike, how is it driving this big RV? Very nice and smooth. Oh, okay. Yeah, she's a bit big and heavy, but does the job. But you manage. Oh yeah, you have to. We zijn naar de woestijn gereden om deze camper uit te proberen. Het is een gigantisch ding. Het is een 33 tonner MAN. 6-wiel aangedreven. En deze MAN beschikt over 440 pk maar liefst. Zoals altijd gaan we eerst een rondje buitenkant doen. En als we buiten klaar zijn, dan gaan we eens binnenin kijken hoe dat er binnen uitziet. Deze camper is maar liefst ongeveer 12 meter lang en 3,85 meter hoog en 2,55 meter breed. Onder deze enorme camper liggen 6 wielen en elk wiel is 1,20 meter hoog. Dus hiermee kan je gewoon perfect offroaden in elk soort landschap. Wat natuurlijk ook fantastisch is, dat je alle wielen apart kan schakelen. Dus je kan kiezen 2-wiel aangedreven, je kan 4-wiel aangedreven en je kan kiezen voor 6-wiel aangedreven. We beginnen maar eens even achter te kijken wat er allemaal achter de deurtjes bevinden. Achter deze 2 deuren ligt de opslagplaatsen voor allemaal spulletjes. En dat is achter deze ook. En hier hebben we nog een gigantisch grote. En hier kunnen we stoelen en tafeltjes van alles in opbergen, omdat het grote vakken zijn. En achter dit klepje bevinden zich ook de spulletjes die opgeborgen kunnen worden. De originele trap van deze camper bevindt zich hier, maar dat is een onpraktische trap, want die moet namelijk uitgetrokken worden. En achter bevinden zich nog meerdere trappetjes die je dan weer op moet bouwen. Dit gaat veranderd worden. Hier komt een elektrische trap in met 3 opstapjes. Deze MAN verbruikt op 3,5 kilometer 1 liter diesel. Dus dat betekent dat je flinke tanks nodig hebt. Aan beide zijden van de camper zit een tank. En elke tank is 450 liter groot. En natuurlijk voor het goede campergevoel hebben we gewoon een buitenkeuken. In de buitenkeuken bevindt zich een gaskooktoestel met 3 gaspitjes die hier bediend worden. En daarnaast een spoelbak. En deze buitenkeuken wordt eenvoudig zo naar binnen geschoven en is hij weer opgeruimd. Wat natuurlijk niet mag ontbreken bij zo'n offroad truck is een katrol. En deze katrol kan maar liefst 9 ton trekken. Ongelooflijk. En deze katrol die is hydraulisch aangedreven. We zijn nu aan de andere kant van de camper en dan gaan we deze kant eens even bekijken wat hierachter allemaal te vinden is. Achter de eerste klep bij de bestuurdersdeur bevindt zich de accu van het voertuig. Hieronder bevinden zich 2 grote luchttanks. Want dit voertuig wordt natuurlijk luchtgeveerd en lucht aangedreven op veel punten. Dus vandaar dat dit systeem erin zit. En daarnaast hebben we de Webasto installatie. Die zorgt voor
verwarming en die zorgt voor warm water. En die kan zowel elektrisch als diesel aangedreven worden. Dan hebben we hier nog twee hele grote deuren. En achter deze deuren bevindt zich de andere dieseltank. En deze dieseltank is nog groter dan die andere, want deze is 650 liter groot. Dus dat betekent dat er samen 1000 liter diesel getankt kan worden. En dat doet zeer in de portemonnee. Wat deze grote camper heeft achter, is een klep die naar beneden gezakt kan worden. Dus een laadklep. En die wordt aangedreven door deze hydraulische pomp. En hier bevindt zich het knopje om de klep te laten zakken en omhoog te laten komen. En erachter bevindt zich nog een generator van 2 kilowatt per uur. En natuurlijk bij zo'n grote camper, ja, dan gaat er altijd wel misschien iets stuk of moet je iets repareren of wil je iets anders maken. Dus dan heb je wel gereedschap nodig. En achter deze deur bevindt zich het gereedschap. En dat grijs water gaat hier via deze grote buis, wordt dat afgevoerd. En hierachter bevindt zich de laadklep die je naar beneden kan laten zakken. En dat gaat heel makkelijk. Deze camper die is van een Nederlander geweest voorheen. Want hier op al deze kisten staan allemaal Nederlandse woorden. Dat is wel grappig eigenlijk. Dit is natuurlijk een super slim idee om hier spullen op te bergen die je niet zo heel vaak nodig hebt. Maar toch wel bij je wil hebben. Achter in de camper is er ook een mogelijkheid om 2 scooters mee te nemen. En hier komt er dan een te staan en op deze rail komt er een te staan. En via hier, dit oprijsysteem, kunnen de scooters naar binnen gereden worden. Oké. Achterop bevinden zich 2 reservewielen. Alleen, hoe krijg je die nou hier naar beneden? Dat is bijna onmogelijk. Als je ze loslaat, stuiteren ze, dus dat is niet zo handig. Dat is de volgende upgrade wat gaat gebeuren. Er komt hier een systeem, als de klep zo naar beneden gaat, dat je dan een ander systeem krijgt dat de wielen zo geblokkeerd zitten in een hangsysteem. Dat als je die loslaat, dat die gewoon zo naar beneden klapt. En dat dan het wiel zich bijna zeg maar, op de grond bevindt. En dan kan je ze zo makkelijk eruit nemen. Wat natuurlijk custom made is op deze camper, is natuurlijk de prachtige tekening met de view van Dubai. Want hier hebben we de Burj Khalifa en zo nog wat andere bekende gebouwen. En hier bovenaan bevindt zich ook nog een keer een markies van 5 meter lang. Binnenin hebben we 4 bedden. Maar al willen we nou wat meer mensen herbergen, dan hebben we boven de cabine een extra tent. En die wordt automatisch uitgeklapt via een elektrisch systeem. En daar kunnen dan ook nog weer wat mensen slapen. De cabine is uitgerust voor 4 personen. 2 zittingen achter, bestuurdersstoel en de bijrijdersstoel. Dan gaan we even kijken wat zich allemaal hier in de cockpit bevindt. Want er bevinden zich hier heel veel schakelaars, knopjes. En wat natuurlijk erg prettig is nu natuurlijk de luchtgeveerde stoelen.
En die kan je volledig instellen. Dus dat is echt ja, het truckengevoel. Gaan we eens kijken naar het dashboardpaneel. Het stuur is multifunctioneel en lekker groot. En op het stuur kan je zowel de koerscontrole bedienen aan de rechterkant en het telefoongedeelte links, als mede het volume. En dan via deze knop linksonder kom je hier zo in het scherm. En via deze twee knoppen kan je binnen dit scherm switchen. Voor de rest hebben we hier de toerenteller. En zoals op duidelijk mag zijn, het groene bereik, dat is het ideale bereik. En het rode bereik, daar moet je echt niet in komen, want dan sloop je de motor. Dan hebben we rechts daarvan de kilometerteller. En daaronder bevinden zich 2 meters. En deze 2 meters zijn van de 2 luchttanks die zich bevinden. Want alles wordt hier pneumatisch bediend. Dus zowel de vering achter, de handrem, de gewone remmen, alles gaat hier over lucht. Dus het is zeer belangrijk dat dit goed werkt. En rechts achter het stuur bevindt zich een knop. Hier kunnen we het differentieel vastzetten. Daar kunnen we 2 kanten op gaan. Aan de linkerkant dan zetten we de differentieel vast als we bijvoorbeeld aan het offroaden zijn. Maar stel dat je gewoon op de weg rijdt en er is bijvoorbeeld veel sneeuw en zo, dan kun je dat via de rechterkant vastzetten. En hier in het midden, daaraan kun je zien of het differentieel vastgezet zit. En zoals je hier ziet, achter zijn de 4 vastgezet. Een beetje links daarvan hebben we de temperatuurmeter en de tank. En aangezien er 2 tanks in deze camper bevinden, hebben we hier een knop. Zo kunnen we wel de ene als de andere tank even controleren op de hoeveelheid. Voor de rest hebben we hier nog allemaal draaiknoppen waarmee we dus de airconditioning kunnen bedienen en de verwarming. En een klein beetje daaronder bevinden zich allemaal knoppen van diverse verlichtingen. En die verlichtingen zijn zowel voor in de cabine, maar ook voor het buitengedeelte en achter de camper. Dan hebben we hier een knop, als je die indrukt, dan worden verschillende onderdelen, bewegende onderdelen, worden dan ingevet. Dat moet om de zoveel tijd even gebeuren. En als we deze knop inschakelen, dan schakelen we de dynamo aan, want de control heeft natuurlijk wel energie nodig. En via deze afstandsbediening kunnen we dus de control bedienen. Vervolgens kunnen we de zittingen ook nog koelen en verwarmen. En deze knop is ook wel erg leuk, want hier kunnen we mee 3 verschillende toeters bedienen. Als we deze inschakelen, dan hebben we een echte toeter zoals die we van de vrachtwagen gewend zijn. Schakelen we hem uit en we drukken dan op de toeter, dan hebben we gewoon een autotoeter. Als we deze knop waar USB op staat aanzetten, dan schakelt dat de navigatie aan, dan schakelt dat de camera's die aan alle kanten, dus de bird view hebben, aan. Net achter de bestuurderscabine bevinden zich 2 eenpersoonsbedden. En boven de bedden hebben we ontzettend veel kastjes. En wat natuurlijk niet gemist mag worden, is natuurlijk een wasmachine in de camper. In de gehele camper zijn stevige ramen ingebouwd met echt glas. En het is ook nog dubbelglas. Dus dat isoleert enorm goed. Boven elk bed bevindt zich een 220 volt stopcontact, een leeslampje en wat USB aansluitingen. De camper is lekker open, heel veel ruimte in. Er zijn geen tussenwanden, dus daardoor krijg je echt een heel open ruimtegevoel. Op de bodem ligt een mooie plankenstructuur, yacht design. En binnen in deze camper bevindt zich ook nog een badkamer. Een gescheiden badkamer met toilet en douche. Met een ruime wastafel. En een gescheiden douche. Met een handig schuifsysteem. En dit is echt heel groot. Ik sta er nou in. Ik heb boven nog enorm veel ruimte over.
En ik kan me heerlijk draaien. En nog een handigheidje is dit hangrek in de douchecel. Je klapt dit open. En zo kun je je natte was ophangen. Hier zit de knop om de toilet door te spoelen. Omhoog is het vullen van het toilet met water. En naar beneden, dan wordt het toilet doorgetrokken. En dit is een haktoilet. Je hoort de motor ook draaien. En de zwartwatertank is 200 liter groot. Fantastische grote keuken zit er in deze camper. En wat natuurlijk prettig is, we zien hier 2 kranen. En deze linkerkraan, dat is echt een drinkwaterkraan. Hierachter zit ook een filtersysteem, waardoor we dus het water kunnen drinken. En de andere kraan, dat is natuurlijk ook wel een schoon waterkraan, maar geen drinkwater. Fijne grote spoelbak. Dan hebben we hiernaast het kooktoestel. Een heel groot kooktoestel met 4 enorme pitten. Maar dit wordt veranderd. Hier komt inductie in. En hieronder bevindt zich een combi-oven. Dus die kunnen we gebruiken als oven of als magnetron. En hier kunnen we aardig grote gerechten in voorbereiden. En toekomstige upgrades die gaan hier plaatsvinden. Achter deze 2 kastdeurtjes gaat een vaatwasser komen en een koffiemachine. En dan worden de kastdeurtjes vervangen door schuifladers. En super praktisch is deze enorme lengte van kastjes. Die kunnen ontzettend veel spullen natuurlijk in opgeborgen worden. En zeker wanneer je deze camper gaat gebruiken als je echte nieuwe huis. De hele camper is uitgerust met LED-verlichting. Zowel boven in de dak als hieronder en beneden de kastjes. Verder een heerlijke grote zithoek waar je kan relaxen. En achter de zithoek bevindt zich nog een 2-persoonsbed. Het grote dakraam, zodat je 's avonds lekker naar de sterren kan kijken. Op deze manier kunnen dus minimaal 6 personen overnachten in deze camper. En als het echt moet, kunnen er zelfs 8 mensen aan een slaapplek geholpen worden. Verder in het woongedeelte hebben we nog een televisie. Dat werkt op internet. En in deze camper bevinden zich ook nog 2 grote nessen. Waarop je natuurlijk mega veel films en series op kan zetten. Zodat je de aankomende jaren nog gewoon lekker televisie kan kijken. Aan de andere kant van de keuken bevinden zich 2 koelkasten maar liefst. Met behoorlijk wat ruimte erin. Tevens bevindt zich ook een klein vriezertje hierin. Maar er bevindt zich in deze camper nog een hele grote vriezer. Hier in Al Ain is het natuurlijk ontzettend warm. Hè? We hebben hier temperaturen in de zomer richting de 50 graden of eroverheen. Dus noodzakelijk is echt een airconditioning erin. In deze camper bevindt zich een dak airconditioning. En we hebben beneden ook nog een vloer airconditioning. En het is hier nu een heerlijke temperatuur. Maar stel je voor dat je nu niet meer hier in het Midden-Oosten bent, maar je bent ergens in Noorwegen onderweg. Dan kun je deze ook gebruiken als verwarming. Dan gaan we nu eens even inzoomen op de wand waar alle controlepaneeltjes zitten. Want dat is wel heel veel. Bovenaan bevinden zich alle knoppen van het 12 volt systeem. Dus alles wordt hier apart ingeschakeld. Zoals toilet, verlichting, pompen, noem het maar op. Alles wat 12 volt is, wordt hier geregeld. En zoals je thuis ook in de groepenkast hebt, dat je stoppen eruit slaan. Dat zijn automaten, want als je hier dan weer op zo'n knopje drukt, dan wordt hij weer ingeschakeld. Hier beneden kunnen we heel veel verschillende dingen uitlezen. Zo hebben we voor de schoonwatertank, die 850 liter groot is, een uitlezer. En dan hebben we voor de wc, die ook weer een aparte watertank heeft van 270 liter, een aparte uitlezing. Dan hebben we voor de afvalwater een tank links en een tank rechts in de camper, die samen 500 liter groot zijn,
2 verschillende uitleesledjes. En dan hebben we voor de wc de zwartwatertank die 250 liter groot is. Beneden van deze metertjes bevindt zich het mediacenter. En hier de bediening van de generator van Dometic. Dan hebben we hier een paneel van de verwarming, de Webasto. En dan bevinden zich in deze camper maar liefst 2 omvormers van 5 kilowatt per stuk, dus samen 10 kilowatt. En dat zijn dan hier de paneeltjes. Iets beneden hiervan, daar vinden we een switch. En links daarvan, hier kunnen we bijvoorbeeld een stick insteken met muziek. En dan wordt het afgespeeld over de mediaspeler. En iets verder daaronder, daar bevinden zich de knoppen om de gastanken af te sluiten of te openen. Ook in deze camper is er een gasalarm ingebouwd die verschillende gassen detecteert en dan een alarm afgeeft als er wat zich in de camper bevindt. En pure luxe is natuurlijk de stofzuiger die ingebouwd is. En achter dit klepje, daar wordt de stofzuiger erin gedaan en wanneer hier de pijp ingestoken wordt, dan schakelt de stofzuiger automatisch aan. En natuurlijk wat echt heel erg fantastisch is, is deze enorme vriezer. Hier kun je gerust voor een paar maanden voorraad aan bevroren voedsel meenemen. Dan gaan we maar eens even inzoomen op het elektrische systeem. Hier bevinden zich 3 lithium accu's per stuk met 300 ampère per uur, wat gezamenlijk 22,2 kilowattuur oplevert. En laat dit naar 24 volt. Daarnaast bevindt zich de accumanager. Hier worden de accu's over geladen en bevindt zich ook tevens de omvormer in. Een tweede omvormer bevindt zich aan de andere kant van de banken. En mag er nou eentje uitvallen, dan neemt de andere het automatisch over. Dus het is eigenlijk een soort backup systeem wat je hebt. Naast de grote omvormer, daar ligt de accumanager. En dit zijn 2 omvormers die van 24 volt weer terug naar 12 volt omvormen. En ook hier geldt weer, is er één kapot, dan neemt automatisch de andere het weer over. Hier bevindt zich de accu van de generator. En is dit de groepenkast van 12 volt. Deze kast zorgt ervoor dat je zowel van buiten 220 volt als 110 volt in kan nemen. En voor de zonnepanelen bevinden zich hier 2 opladers. Met natuurlijk hier de 220 volt groepenkast. En deze zonnepanelen leveren 4,2 kilowatt per uur aan energie. En om dit hele systeem aan te leggen, moet je toch even een kleine 40.000 euro investeren. En onder één kastje onder de bank, daar bevindt zich ook nog iets handigs. Daar bevinden zich de prullenbakjes en we kunnen gescheiden afval inzamelen. Dit is het einde van de video. Ik hoop dat jullie de video hartstikke leuk vonden. Ben je nog niet geabonneerd? Vergeet dan niet te abonneren. En volgende week donderdag staat er weer een nieuwe video klaar. Bedankt voor het kijken.